Duizenden handtekeningen tegen dure overtocht fietsvoetveer. Als de tunnel gratis is, dan moet het voor fietsers ook mogelijk zijn. En verder in deze Zeeland nu. Gezamenlijk nummer heet Glas. En Jan Heense Utermu is de laatste. Goedenavond. Tientallen Zeeuwen protesteerden vanmiddag onder aanvoering van de Fietsersbond tegen de hoge prijs, zoals ze het zelf zeggen, van het fietsvoetveer tussen Vlissingen en Breskes. De actievoerders overhandigden een petitie met bijna 3200 handtekeningen aan commissaris van de Koning Hugo de Jonge en gedeputeerde Harry van der Maas. Volgens de Fietsersbond is het oneerlijk dat automobilisten gratis door de tunnel mogen, terwijl fietsers moeten betalen voor een oversteek. Met de petitie roepen ze op het fiets- en voetverkeer gratis te maken. Nu we de petitie hebben ontvangen, zullen we zeker ook stevig nadenken wat willen wij daar dan mee doen in de toekomst. Heeft u het idee dat het meer is dan alleen nadenken en mooie woorden en dat ze echt iets gaan doen? Als de tunnel gratis is, dan moet het voor fietsers ook mogelijk zijn. En ja, misschien niet in één keer, maar dan in fases. En anders ze moeten dan keuzes maken. Wat gaat u met die petitie doen? Nou, ik heb gezegd dat ik daar zeker over na zal denken. Want ze leggen natuurlijk een stevige wens neer. Gratis oversteken over de Westerschelde. Is dat eigenlijk wel realistisch? Ik heb een klein beetje zitten rekenen. Al zou je het gratis maken, dan heb je ongeveer 2,6 miljoen euro nodig. En dat is best een fors bedrag. Toch vindt de Fietsersbond dat dat forse bedrag op tafel moet worden gelegd. Ja, als je Zeeland fietsvriendelijk wil maken, dan hoort daar de Westerschelde-boot ook bij. Dat is heel simpel. Morgen wordt in Westkapelle de landing van de geallieerden 1 november 1944 herdacht. Achter het succesverhaal van de commando's die de Duitsers versloegen ligt een vrij onbekend drama. Want om de soldaten aan land te krijgen vond op zee voor de kust een slachting plaats. Als we het over de bevrijding van Westkapelle hebben, zien we meestal dit soort beelden. Ploeterende commando's die zich een weg banen door de koude zee en door de stugge Duitse verdediging. Het succes van de landing overschaduwt het drama wat zich daarvoor afspeelde. De ondergang van de ondersteunende schepen van het Support Squadron Eastern Flank, het SSEF. 1st of November, the Support Squadron Eastern Flank faced a very high level of risk. Van de 25 ondersteuningsschepen zonken er 9 en raakten er 8 zwaar beschadigd. 172 men killed and more than 125 wounded, which adds up to 297 casualties, which was more than a quarter of the total strength of the crews on board these vessels. Buiten het zicht, onder de zeespiegel, liggen nu nog steeds de stille getuigen van het offer dat het SSEF bracht. Het verhaal van de eerste landingsbootjes die daar eigenlijk aan flarden zijn geschoten, dat wordt eigenlijk niet goed verteld. Daar zijn de meeste slachtoffers mee gevallen. Zoveel schepen tot zinken brengen, dat is nergens in de geschiedenis van de Duitse kustartillerie in de Tweede Wereldoorlog gebeurd. Het was Sloots inmiddels overleden duikvriend André Ruyssen, die in de ban raakte van de wrakken van de ondersteuningsschepen. En het waren voor hem allemaal vraagtekens, die wrakjes. Wat zijn dit nou eigenlijk voor landingsbootjes? Wat voor type scheepjes zijn het? Wat vinden we? Wat zien we onder water? Wat voor kanonnen zien we? Wat voor munitie zien we? Ik ben erachter gekomen dat die eerste scheepjes die in die landing plaatsvonden, dat die het echt wel serieus een zware strijd hebben geleden. En dat daar veel slachtoffers mee zijn gevallen. Het offer wat de Support Squadron heeft gebracht, dat is absoluut onderbelicht. Het maakt eigenlijk een rouwrand rond de overwinning. Dat hoeft niet in het voetlicht te staan. This tends to be the case in military history, that especially in amphibious operations, it's the role of the army that tends to get more coverage. Het is aan duikers zoals André Ruyssen, Patrick Sloot en hun collega's te danken dat er tastbare herinneringen zijn. In het Polderhuis in Westkapelle en in het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp liggen opgedoken onderdelen van de kapotgeschoten vloot. Nou, dit zijn een luchtafweerkanonnetje wat in de beginjaren 2000 is opgevist rond een van de landingsboten voor Zoutelanden. In 1997 kwam er een eerbetoon aan het SSEF.
Een plaquette onder de rook van de radartoren bij Westkapelle. But it seems like a very small memorial for such a significant and important event. Dat, samen met de opgedoken spullen in de musea, is eigenlijk alles wat ons herinnert aan het bloedbad. Het gaat natuurlijk altijd over die mariniers en al die hadden geland. Maar ja, die hadden niet geland dankzij dat support. En als je ziet wat er allemaal nog van ligt voor de kust, dat is toch raak. It would be nice if there was a more tangible memorial. We moeten het er gewoon uit de vergetelheid lichten. Het verdient het zonder meer. Zeeuwse bedrijven moeten nog wat langer wachten op een nieuwe aansluiting of een uitbreiding op het elektriciteitsnet, maakte netbeheerder Stedin en Tennet vandaag bekend. Door een vertraging bij de bouw van een 150 kV-station bij Halsteren duurt het ook langer voordat nieuwe transformatorstations op Tolen en Schouwen-Duiveland kunnen gaan draaien. Door drukte op het net kondigt Stedin per direct een wachtlijst aan voor grootafnemers die een uitbreiding of een nieuwe aansluiting willen in de gebieden Rijmerswaal-West, de Braakmanhaven en Buitenhaven in Terneuzen, Schouwen en Zierikzee, de staart van Zuid-Beveland, Oostelijk Tolen en Sint-Philipsland. Stedin investeert de komende jaren in totaal ruim 600 miljoen euro in de Zeeuwse elektriciteitsvoorziening. Tijdens een politiecontrole afgelopen nacht is gebleken dat er nog steeds wordt overnacht op vakantiepark Marina Beach in Hoek, terwijl dat niet meer mag. Het park van Peter Gillis is op last van de gemeente gesloten. Mensen mogen alleen overdag hun spullen komen ophalen. Gisteravond bleek dat er nog in zeker 5 huizen personen permanent wonen. De gemeente zegt in die gevallen in te grijpen. Voor het eerst hebben Bluff en Raccoon samen een nummer uitgebracht. Glas is een nummer over vriendschap. En de videoclip is opgenomen in een Zeeuws café. Dit plekje wordt wellicht denk ik wat drukker bezocht dan hiervoor. Want dit is de plek waar Raccoon en Bluff afgelopen dinsdag de videoclip van hun eerste gezamenlijke nummer opnamen. In café De Gekroonde Suikerbiet in Zierikzee. Drink nog een glas met mij, stoot je hart erbij. We hebben het nummer al gehoord voordat het uitkwam, ja. En goed ook, dus het werd echt live gezongen ook. En ja, super cool, ja. Het management van de band kwam het café online tegen. Roggeband begrijpt de keuze voor zijn café wel. Ja, nou ja, glas hè. Dus het gaat over gezelligheid, vriendschap en over het glas heffen en proosten met elkaar. Dus ja, dan is er ook maar één setting wat in ieder geval past. Het gaat niet om de beat, maar dat ze in ieder geval op zoek waren naar een café. En de setting daarvan, dat is helder. Oh, drink nog een glas met mij, stoot je hart erbij. De opnamesetting is ook de coverfoto van het nummer geworden. Hebben ze dat gekozen boven een groepsfoto bijvoorbeeld, hè, van alle bandleden. Dus het is een iconisch plaatje geworden opeens, hè, hier. Ja. Je bent ook wel trots. Ja, ik ben wel trots mee, ja dat is wel tof. We hebben ook echt tussendoor lekker zitten kletsen ook en het was echt een gezellige middag. Ja. Dus het ging allemaal vanzelf. En wat Bluff en Raccoon zelf zeggen over hun samenwerking is vanavond online terug te horen op omroepzeeland.nl. De Zeeuwse streekdracht is zo goed als geheel verdwenen uit het straatbeeld. Jaan Heense uit Arnhemuiden is namelijk de laatste vrouw in Zeeland die nog elke dag in dracht loopt. En daar is ze best trots op. Ze, je bent de laatste, nee. Jongen. En meer, ze ben meer met je bezig. Ah, kom even een fotootje maken, hoor. Nu hij dat wel, hè. Vindt u het jammer? Ja, zeker. Ik zag maar zo, die jongeren doen dat niet meer. Dat is afgelopen. Kunt u dat begrijpen? Ja, dat kan ik begrijpen, dat wel. Maar jullie zijn zo klaar. Even een trui of een broek of, ja, noem maar op. Ja, nu bent wat langer bezig. Ik ben er niet, maar ja, ik dacht er wel voor over. Volgens deskundige Imke Elstak is het verdwijnen van de Zeeuwse streekdracht onvermijdelijk. De afgelopen jaren weten we allemaal dat het einde in zicht is. Want het doorgeven van dat erfgoed, dat is gestopt. Mensen maken andere keuzes. En ik vind het nu we bij mevrouw Geense thuis zijn en ons zo realiseren dat er nog één iemand is die de dagelijkse dracht dagelijks draagt. Dat we goed moeten beseffen dat we
deze generatie gaan missen. En dat we niet meer die bron, die toegang tot kennis hebben om die tradities door te geven. Voor Jaan is het dragen van streekdracht geen traditie. Ze weet gewoon niet beter. Ik heb van kinds af aan graag willen. Ik weet goed dat ik tegen mijn moeder vroeg. Mag ik je kleren aandoen? Mag ik op mijn boer? Maar meuf van moeder al. En dat deed altijd zaterdags deed ik dat. Maar ja, dan weer mijn vader was kwaad. Dan zei ik, je moeder loopt een heel dag om de krullen. Ze heeft daarom ook nooit overwogen om burgerkleding te gaan dragen. Nee, man lieve, nee. Waarom niet? Dat mag ik het zo graag doen. Ik draai het zo graag. Ik hoop dat ik het lastig toe mag doen, als ik het kan. Als het toch goed blijft. Hij had je messen, dat is natuurlijk... dan kom je in het huis, ja, dan draag je je mes niet meer. Dan haal je niet meer mee. Elstak vindt het jammer dat de streekdracht verdwijnt, maar is blij met alle aandacht voor dit stukje cultureel erfgoed. En dat we meer aandacht hebben voor onze tradities. We hebben het verlangen om ons te verbinden met onze geschiedenis en met onze voorouders, de generaties die voor ons komen, om te zien van een soort van. Je kan soms dus de kleding of de streekdracht een soort van spiegel voor de samenleving. Het laat ons zien waar we vandaan komen en je hoopt dat het een inspiratiebron is voor de toekomstige generaties. Jaan hoopt in ieder geval nog een aantal jaar een bijdrage te kunnen leveren met het in stand houden van de Arnhem-Uitse dracht. Ik kan zeggen dat het aan mijn hersen nu blijft. Maar nu is er een vrouw, een eindje vader, die is vorige week 100 geworden. Als ik dat nu mag blijven, dan nog 10 jaar. Het was vandaag een bewolkte dag met soms wat lichte regen, maar op sommige plaatsen in Zeeland zagen we nog een streepje zon, waardoor het toch nog zo'n 14 graden werd. Ook de komende dagen zijn een wisseling tussen regenbuien en toch ook zon. Wel wordt het eerst ietsje kouder. En meer nieuws uit Zeeland op onze social media kanalen, onze site en onze app. Daar meer over de 16e marathon van Zeeuws-Vlaanderen, april volgend jaar. Want de inschrijving gaat vannacht open. En tot zover. Morgen weer een nieuwe Zeeland Nu, dan ook met het weekoverzicht erbij. Alvast een fijn weekend en tot morgen.